De reeks van. Vandaag op 8 maart Internationale Vrouwendag leek het me heel erg mooi om deze nieuwe serie te lanceren. De reeks van waarin we elke keer weer een nieuwe persoonlijkheid gaan bespreken of een groep van mensen. En deze keer als eerste wil ik met liefde de reeks van Patty Barrard gaan bespreken. Internationale Vrouwendag. Ik vond het een heel erg mooi voorbeeld om deze prachtige vrouw te gaan lanceren. Of tenminste deze serie te gaan lanceren. En haar reeks, de reeks van Patty Barrard, is de 9-4-1. 9 vuur, 4 hout, 1 water. En vandaar dat ik ook dit mooie rode shirt heb aangetrokken ter ere van deze prachtige 9 vuur vrouw. En ik heb vorige week ongeveer, ik ben het even kwijt, maar heb ik haar nieuwe serie gezien. Die op Videoland beschikbaar is. Ik heb geen aandelen, maar ga hem kijken, want ik vond hem echt heel erg mooi neergezet. Ik ben Patty heet die. Over haar leven van jongste waan, wat ze heeft meegemaakt, gaan we gewoon gedurende haar hele carrière. En het wakkerde weer iets in mij aan. Ik heb wel eerder heb ik haar reeks opgezocht, want over het algemeen doe ik dat van iedereen die ik tegenkom. Maar door deze serie was het heel erg mooi om echt te zien hoe die 9-4-1-reeks door haar leven heen een rol heeft gespeeld en zich heeft geuit. En dat vond ik gigantisch mooi om te zien. Ten eerste die behoefte van die 9 vuur om in de spotlight te staan. Om zichzelf gewoon kenbaar te willen maken. In de aandacht te hebben. Dat is een eerste levensbehoefte van 9 vuur die zij als geen ander heeft omarmd. Ik ken een heleboel 9 vuur vrouwen die inderdaad door wat ze hebben meegemaakt ervoor hebben gekozen, bewust of onbewust, om dat waakvlammetje te worden. Maar zij heeft gewoon echt een keuze gemaakt, zoals ik dat in ieder geval zie, om gewoon haar vuur te omarmen. En dat in combinatie met die 4 in het midden die altijd die noodzaak heeft gehouden voor harmonie, voor verbinding, voor familie, voor connectie, voor dingen samen doen. En dat is ook een heel erg touwtrek tussen die 9 vuur en die 4 hout. Dus heb jij deze reeks ook? Ga eens kijken naar die serie. Echt, want je zal er een heleboel waardevolle informatie zal je eruit halen. Die flexibiliteit op het einde, van dat je inschat van iemand met 1 water op het einde, van nou, ze is wel makkelijk, ze gaat wel alle kanten op, maar toch niet helemaal, want die vuur, die vuurvrouw, dat eerste kerngetal, die staat gewoon voorop en die is heel erg krachtig. Maar wat je daar ook in ziet, door haar hele leven, dat hele leven van Patty, is dat zij is gegaan waar er voeding is. Want vuur heeft zonder voeding geen eigen bestaansrecht. Het moet gevoed worden om te branden. Hier achter mij zie je dat ik weer 3 kaarsen heb aangestoken. Ook ter ere van haar reeks, de 9-4-1. Dus ik heb een rode kaars, een groene kaars en een zwarte kaars heb ik aangestoken. Gewoon om die hele mooie reeks te symboliseren. Maar als ik die brandstof weghaal, dan is het niet zomaar dat vuur uit zichzelf kan ontstaan. Het heeft iets nodig om te kunnen branden. En dat zie je gewoon heel erg mooi in die serie weergegeven, in haar leven, in een stukje in ieder geval van wat zij met ons heeft gedeeld door de jaren heen. Is dat waar er brandstof was, waar er iets was van, oeh, dat is interessant, dat geeft mij voeding, dat zij daar op afging. En een heleboel in haar jongere leven kun je echt zien van dat onbewust was. Gewoon dat die aantrekkingskracht van de voeding op vuur. Gewoon van
dat. En op latere leeftijd dat het steeds krachtiger en steeds bewuster werd. Dus dat het vuur dat zij is gaan kiezen. Oké, waar ga ik mij mee voeden? Waar wil ik mij mee voeden? En dat is een hele mooie keuze die elke vuurvrouw mag gaan leren. Is van oké, van onbewuste voeding naar bewuste voeding. Want jij kan je met van alles en nog wat, kan jij je voeden. En zij heeft in mijn ogen die keuze heel erg mooi op een gegeven moment van het onbewuste naar het bewuste gemaakt. Door echt, oké, wat wil ik nou? Wat heb ik nou nodig? Waar wil ik me mee voeden? Waar kies ik voor? Niet zomaar voor alles. Ik ga niet zomaar tegen alles ja zeggen. Nee, ik kies, ik bepaal wat ik toelaat in mijn leven. En ook de fragmenten van die je ziet in die serie van over die verbinding willen houden met de dochter, die verbinding willen houden van met de moeder, terwijl het allemaal niet van een leien dakje ging. Ja, dat is ook echt die vierhoud. Die vierhoud die wil in verbinding blijven. Familie is ontzettend belangrijk. Harmonie is ontzettend belangrijk. En dat is ook heel erg mooi om te zien. En een van de allermooiste kenmerken, en dat is niet een van de makkelijkste kenmerken voor mensen van om een vuurvrouw heen, maar wat ik wel ontzettend mooi altijd vind, is de manier, of eigenlijk gewoon de noodzaak om dingen aan het licht te brengen. En dat is vaak niet eens een bewust iets, maar het komt echt vanuit een oerkracht. En hoe mij dat in de eerste instantie heel erg opviel, was het stukje van in de serie. Op een gegeven moment gaat door de serie heen, raakt het meerdere keren met seksuele intimidatie en echt vele malen erger, wordt het aangeraakt. Maar op een gegeven moment zag je een stukje van waarin de drie meiden van Luf, Patty, Marga en José, naast een bekend persoon stonden, moet ik eerlijk zeggen, van hij werd bij voornaam genoemd. Ik heb geen flauw idee van wie het moet voorstellen. Maar dat is dan mijn beperkte kennis weer. Waarin die bekende ster de hand legde op de kont van Marga. En in hoeverre het allemaal echt gebeurd is, weet je, ik haal mijn informatie vanuit die serie, vanuit alles wat op social media wordt verteld. Maar de manier van hoe het werd neergezet vond ik ontzettend, ontzettend passend bij die reeks van die 941. Bij die noodzaak van die vuur. Want je zag in die serie van dat Marga dat hij wegtrok. En ik ga het zo meteen ook nog even hebben over de rest van de reeks van de dames van Luf. En dat ze zich niet comfortabel voelden met waar die hand lag. Maar naar binnen trok. Wat ook heel erg kenmerkend is voor water. En Patty maakte daar een opmerking over. Zij bracht het aan het licht. Terwijl de rest van de wereld, en het zijn vaak ook dingen van die wij als vrouwen wel vaker hebben meegemaakt. Het is heel vaak van dat je naar binnen trekt, dat je er niks over zegt, van dat het maar geslikt of geaccepteerd wordt. En die negen vuurvrouw, die prachtige negen vuurvrouw, die bracht het aan het licht. Die maakte het kenbaar. Wat er daarna verder mee gebeurde, ja, dat is niet meer aan haar. De taak van negen vuur is ook om het in het openbaar te brengen. Maar dan is het aan de rest van de wereld om er wat mee te doen. Maar dat zijn dingen, en het kwam meerdere keren, kwam dat voor in die serie, dat zij dingen zichtbaar maakte. Dat zij dingen uitsprak. Geen blad voor de mond, maar echt gewoon in de openbaarheid gooide. Dingen waar nog niet iedereen aan toe was om het te horen, of het over zichzelf, over haarzelf ging, of over een ander. Maar dat licht ergens over liet schijnen. Ik vond het echt heel erg mooi en heel erg kenmerkend om te zien.
En in de serie werd ook ingegaan juist over Luv. Want dat is natuurlijk een heel groot onderdeel van het leven van Patty geweest. Het is heel erg logisch van dat het in die serie voorkwam. En ook die strubbelingen. En toch ook dat gevoel van die vreemde eend in de bijt zijn. En natuurlijk heb ik dus ook even naar de reeksen van de andere twee dames gekeken. Van Marga en van José. Om te kijken van oké, hoe zit dat nou met die Naisaki reeksen? En hoe logisch is het? Die connectie zoals die wordt weerspiegeld in ieder geval. Dat je hier Patty hebt en dat je eigenlijk gewoon Marga en José toch een beetje van als een, ja, als een stel gewoon hebt. Dat dan samen, hoe leuk en fijn het ook was, toch wel ja, afgezonderd was. Nou, dit zijn hun drie reeksen bij elkaar. Ik heb er bewust even geen pijlen bij gezet. Maar we gaan het zo wel heel even erover hebben. Patty met die 941 reeks. Dus 9 vuur op haar kerngetal. En dan zie je dat Marga en Jove allebei 1 water op hun kerngetal hebben. En reeksen die ontzettend overeenkomen met 187 voor Marga. 1 water, 8 aarde, 7 metaal. En de 178, dus dezelfde getallen alleen in de andere volgorde, voor José. 1 water, 7 metaal, 8 aarde. En daarbij zie je van hoe logisch het is dat Marga en José gewoon een band hadden die gewoon veel hechter was. En dat vuur, want water controleert vuur. En nogmaals, controle is niet slecht. Voeding is niet goed. Als je meer van mijn video's kijkt, dan weet je dat ondertussen. Maar wel dat het ver van mijn bedshow is. Dat er een stuk in zit van oké, ik weet het niet helemaal. Een andere behoefte hebben. En dat het ook heel erg klopt dat Patty gewoon uit zichzelf niet gewoon om niet vanuit logica of niet vanuit willen, maar puur vanuit kern en vanuit wie ze is, gewoon logisch die voorgrond pakte, die spotlight pakte. En hoe logisch het ook is van dat ook al zeg maar van willen die eenwaven dat wel, van dat het toch een stapje naar achter is. En dat het ook gewoon heel erg natuurlijk is dat op een gegeven moment dat die 9 vuur gewoon die scheiding daartussen heeft gemaakt. 1 water wil dan die afhankelijkheid hebben. Ja, dat klopt niet meer met die vuur. En dan houdt die vuur ja, eigenlijk meer die eer van aan zichzelf. Van joh, ik ga solo. Ik wil in mijn eentje. Ik wil daar gaan staan shinen. En ik wil dat die spotlight op mij staat. Dus ik vond het ontzettend mooi om gewoon al hun reeksen te zien en uit te rekenen. Omdat dat ook gewoon weer ontzettend logisch is. Wat ik zeg, het stelletje en dan degene die er eigenlijk los bij staat. Het meer interne, degene die de dingen zichtbaar maakt. Degene die echt die voorgrond wil. En ja, absoluut gewoon de mond klaar heeft. Maar op een goede manier, op een positieve manier. Om gewoon dingen die andere mensen dus ja, niet willen zien, niet willen weten. Gewoon durft uit te spreken. En dat vond ik ontzettend mooi. En wat ik ook heel erg interessant vond, was er ging ook een gedeelte van die serie. Die ging natuurlijk over de relatie met haar dochter, met Priscilla. En natuurlijk heb ik ook even naar die reeks gekeken. En dan komen we hierop uit. En daar heb ik wel even de groene en de rode pijlen bijgetekend vanuit de voedende en de controlerende cyclus. En daar zien we dat de reeks van Priscilla de 867 is. 8 aarde, 6 metaal, 7 metaal. En daar zit een stuk voeding in op het kerngetal van aarde naar vuur. Er zit een stuk voeding in van metaal naar water. En er zit een stuk controle in van de 6 naar de 4. Maar alle drie de pijlen, zoals je ziet, gaan van Priscilla, gaan van de dochter naar Patty, naar de moeder. En dan zal je denken van, ja, mijn voeding is toch goed, dat heb je toch nodig.
Nogmaals, als je mij langer volgt, voeding is niet per se goed, controle is niet per se slecht. We hebben het allemaal nodig. We hebben het allemaal nodig om in balans te blijven. Maar waar het om gaat is, hoe ga je ermee om en wat zijn de behoeftes? En hieruit, wat je gewoon heel erg ziet, is de reeks van de 9-4-1, de reeks van de 8-6-7, die hebben hele andere behoeftes. En op een gegeven moment zegt Patty, in de serie nogmaals, en ik weet niet meer 100% van hoe ze het verwoordt, maar iets in de vorm van, ik begrijp haar gewoon niet. Ik begrijp niet wat ze wil of ik begrijp niet wat ze nodig heeft. En dat is eigenlijk zo mooi verwoord, het verschil tussen die 9 vuur en die 8 aarde. Sowieso, die 8-6-7 reeks, die heeft heel veel behoefte aan stabiliteit, aan autonomie, aan rust, aan het hebben van veiligheid als in weten waar ik aan toe ben. En die 9-4-1, totaal andere behoeftes, daar mag je gewoon 10 keer op een dag mag je eigenlijk van plan wisselen. Maakt allemaal niet uit. Die behoefte voor veiligheid, die behoefte voor stabiliteit, die behoefte voor weten waar je aan toe bent, die zit daar bijna niet in. Die vierhoud vindt dat wel fijn, maar dat is dus pas op het moment dat je in emoties schiet als die 9-4-1 zijn. Maar die 9 vuur, die 1 water, die hebben dat helemaal niet. En ook die vierhoud, die kan met alle winden meewaaien. Dus dat is een hele andere behoefte dan die 8 aarde, die eigenlijk alleen maar met verandering kan omgaan van als het vanuit haar komt. Die 6 metaal, die ook gewoon het liefst alle touwtjes in de handen heeft, precies weet van waar die aan toe is. Zolang het me allemaal in zijn eigen hoofd gewoon duidelijk is, dan kan het makkelijk shiften. Maar als het van de buitenkant afkomt, dan niet, dan blokkeert het. En dat verschil tussen de behoeftes van die twee vrouwen, want het zijn allebei vanuit hun reeks en ook van wat ik heb gezien, twee prachtige, hele krachtige vrouwen, maar met zulke andere behoeftes vanuit hun zijn, vanuit hun kern, dat het heel erg logisch is dat die relatie niet heel soepel is verlopen. En dat is puur dat stukje van elkaar niet begrijpen. Omdat over het algemeen wat je aan de ander geeft is wat je zelf nodig hebt of wat je zelf gemist hebt. Maar niet altijd kijkend of snappend dat iemand anders, en dat zie ik bij heel veel oude kindrelaties, hè, en geen goed en geen fout, hè, het is gewoon anders, maar dat je dus niet altijd ziet wat de behoeftes van jouw kind zijn. En dat, want ik zeg altijd, zet jezelf op nummer 1. En daar ben ik nog steeds, daar sta ik 100% achter. Zelfs als het gaat om kinderen. Want ik geloof namelijk van dat jouw kinderen groeien en leren. Niet naar aanleiding van jouw woorden, maar naar aanleiding van jouw acties. Dus als jij zegt tegen je dochter bijvoorbeeld van dat zij ontzettend mooi is en dat ze zichzelf op nummer 1 moet zetten en dat ze de beste van de hele wereld is, maar zij ziet dat jij dat niet doet, dat jij jezelf niet mooi vindt, dat zij jezelf niet waardevol, dat jij jezelf niet op nummer 1 zet, dan is dat wat zij over gaat nemen. Niet die woorden, maar die acties. En dat vind ik wel heel erg mooi aan dat stukje. Die kracht van die 9 vuur, die zichzelf en de eigen behoeftes echt absoluut een rol geeft. Alleen de behoeftes van dat 8 aardemeisje, die waren gewoon totaal anders. Dat daar op een gegeven moment een breukje heeft plaatsgevonden. Maar zoals ik het zie, zijn er ook weer hele mooie samenkomsten gekomen. Maar dat gaat allemaal verder buiten mij, wat ik zeg. Want het is gewoon heerlijk om naar die serie te kijken. Alles van alle informatie van die ik tot mij heb genomen. Maar dat vond ik ontzettend mooi. Dus
heerlijk om daarna te kijken. Heerlijk om die reeks van die 941 in te duiken. Heerlijk om te zien van hoe het zich uit in die prachtige vrouw die Patty Bart is, in de relaties met haar LUF-collega's, in de relatie met haar dochter. Er zit zoveel herkenbaarheid in. En dan zie je ook dat als je weet waar het vandaan komt en als je weet van wat jouw reeks is en de reeks van de mensen om jou heen, of dat nou je partner is, je kinderen, je collega's, leidinggevende, wie het dan ook zijn. Als je weet wat hun reeksen zijn, dan weet je namelijk ook van wat hun behoeftes zijn. En als je dan wil zorgen dat een relatie soepel verloopt, als je daar wat aan hebt, als dat echt iets wat belangrijk voor jou is, dan kun je daar Nicer Key voor inzetten om daar meer inzicht in te krijgen. Maar voor nu, ik wens je nog een hele mooie Internationale Vrouwendag. Ik hoop dat je deze video leuk hebt gevonden. Laat me het weten van als je denkt, oh, maar ik zou wel meer willen weten over de reeks van puntje, puntje, puntje. Wel iemand zijn die bekend is, dus niet over jezelf of je eigen broer. Want ik moet wel zeg maar echt met voorbeelden kunnen komen over wat zij laten zien. Maar laat het me dan weten. Je mag me mailen op info@coachonthemove.com. Je mag je onder deze video in de opmerking mag je het ook zetten. Ik zou het ontzettend leuk vinden om van jou te horen wie je nog meer zou willen zien in zo'n video. Voor nu, ga lekker genieten van deze mooie dag. Ga lekker genieten van de rest van de periode, van de week, van de maand, van het hele leven. En ik zie je snel weer.